Zie je deze kerk? Daar gaan we naartoe. Ja, dit is gewoon even stoppen. Hè? Wij zijn onderweg. We stoppen om te drinken. En wow, we gaan even kijken. Ja. En dan zie je zometeen de rest. We zijn nu in Saint-Pierre. Niet Pierre. Saint-Pierre. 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 Sorry. Ja, ja. Ze zit mij de hele tijd te verbeteren dat ik het verkeerd zeg, hè? Saint-Pierre. En we reden langs en ik zeg tegen deze, wow. Even terug. Echt hè? Zo, wow. Hier moeten we naartoe. Ik zeg, dus we gaan hier stoppen. Hier maken we onze lunch. En hier gaan we eens even rustig op ons gemak kijken. We rijden binnendoor door Frankrijk heen over de D-wegen. En dan kom je de leukste plaatjes tegen. En dit in Saint-Pierre reden we langs de kerk. En ja, je hebt in Duitsland, je hebt in Frankrijk heel veel kerken natuurlijk. Ja. Maar deze knalt er net uit. Deze is gewoon zo schitterend. Tenminste, we reden alleen maar langs hè. Ja, misschien valt die tegen direct. Maar we lopen er gewoon even naartoe. We gaan even kijken. Ik sta nu in ik noem het maar eventjes, de overkapping van de binnenkomst van de kerk. Maar je kunt het nu al zien jongens, dit is gewoon echt, zoals de Fransen zeggen, magnifiek. En het was maar een kleine stop, maar het was prachtig om te zien. Mooi hè? Ja. Echt jongens, echt. Als je rijdt, ga niet altijd die snelweg op. Nee. Ga er gewoon vanaf. Zoveel leuker. Ja. Nou, wat kun je in deze video verwachten, want het is nog steeds beginnen. Ja. Het enige wat ik weet, wat ik jullie kan vertellen wat we gaan doen, is we rijden nu naar een camping toe. In de Morvan. Dat heb ik even geregeld, omdat het heel erg warm begint te worden. Gaan we lekker een paar dagen staan. En het is ook benauwd nu Ja, op dit dus, moment. maar het schijnt een hele mooie camping zijn, zo ga je zien. En ik wil nog naar 2 plekken meer. Ik heb nog geen idee waar. En wat we op de camping gaan doen, geen idee. We zullen het allemaal gaan meemaken, zelfs wij hè. En daarna weten wij het ook nog niet. Nee. Maar ook dat ga je zien. En we hebben het rondje compleet. We zijn weer terug op de camping. En het is een grote camping, tenminste groot, 63 plekken. En ze hebben allemaal stroom en er is water. Water is op een centrale plek. Je kunt de verzorging doen van je camper.
Er is een kioskje bij, om de hoek is een restaurantje. Het is er allemaal. En allemaal heel erg netjes. Proper. Ja. Echt, toch net? En ik weet niet of je vertelt, we staan nu bij de... Sanitair gebouw. Wacht even. WC's. Daar kwam ik even niet op. Verstaan we? WC's. Ja, die dingen heb je dus ook in een sanitair gebouw zitten. Nancy. Nee, maar de douches zijn apart. Ah, dus dit zijn de wc's en zijn dat de wc's. tweede gebouw daar Ja. staat? Ah. Hier kun je naar de wc en je kunt hier afwassen. En douches zijn op een andere plek. Oh, zullen we even toelopen dan? Dat is goed. Leuk hè? Er zijn een lampje van lightflag.de, Duits bedrijf uit Goch. En die hebben lampjes gemaakt die op batterijen werken en waterdicht zijn. En die doe je in je sleuf van je luifel. En hartstikke leuk. Vanavond, wacht even tot het donker is natuurlijk, zie je hoe het is. We hebben de luifel ingetrokken, want het is niet meer nodig. Maar de luifel uit is natuurlijk ook heel mooi, maar zo doen ze het ook. Ik laat je vanavond zien hoe het eruit ziet als ze aan zijn. En dan heb ik nog even een kleine aankondiging erover. Zo simpel hè, en toch echt heel erg gaaf. Gewoon in de pees tenminste op de plek van de P van je luifel. En op batterijtjes. Batterijen gaan geloof ik 120 uur mee, dus dat is best wel lang. En ik zou even terugkomen. In augustus van dit jaar komt weer een nieuwe lading van dat spul binnen. En dan mag ik 1 setje weggeven. Dus ik ga in augustus even een nieuw filmpje maken. Op dit kanaal neerzetten en dan verloten we zo'n setje. Ik denk als ik zo rondkijk hier. Dat wij de enige zijn die zo koekoek zijn om nog te gaan wandelen. Er is niemand. Ja. Helemaal niet. Zelfs 1 auto kwam er voorbij over deze hele brede doorgaande weg. Maar het is ook echt nog steeds heel erg warm. Ja, heel erg warm. Wij klaren niet. Want Nee, wij hey. we hebben een keer geen regen. Zo is het. En als we dan toch in Frankrijk willen gaan wonen, moet het maar wennen aan de temperatuur ook. Ja. Hoewel het voor Frankrijk ook wel extreem is dit hoor. 10 dagen lang 38 graden is wel pittig. Maar goed, een goede oefening. Nou, het is toch even leuk om het stadje in te lopen. En we werden helemaal verrast door alle zwaluwen. Zo, we hadden echt veel. Ik vond het zo leuk om te zien. Het is wel echt zo'n sluimerend stadje hè? Ja, maar hebben ze wel leuke dingen. Ja. Zag ik. Kunst vooral, Ja. heel veel kunst. Ja. Ja, wij zijn ondertussen weer terugweg, want het is nog steeds gewoon warm. Dus, We gaan nog eventjes de andere kant van de vijver lopen. toch wel? Ja, we zijn er toch aan het lopen. Ja, dat is waar. Het is nog vroeg. En dan ga ik even een douche nemen, denk ik. Nou, ik ook. Ja, in de eigen camper. Lekker. Zal ik het water warm maken of nee? Kokend. Kokend. Ik ga straks even lekker afkoelen. Ja jongens, ik heb mijn tasje aan. Je Of tasje om, aan. Want we gaan even afrekenen. Het is de derde dag dat we hier staan, dus morgen gaan we. Ja, morgen gaan we toch echt weer eventjes een stukje rijden. Niet ver, maar wel een stukje. Uurtje of 1,5, misschien 2. Ja. Maar ja, je moet vandaag natuurlijk wel even afrekenen bij de camping. Vinden ze wel fijn, denk ik, in plaats van meteen nokken. Ja. En dan komt, wij hadden al afgerekend, alleen ja, we hebben extra bijgeboekt. Dus even. dan moeten we iets extra's betalen. En je gaat een tegeltje wegleggen, volgens mij. En we gaan een tegeltje wegleggen. Ja, want dit is wel echt een plekje. Ja, dat is prachtig. Ja, is de Ik moeite. kan niet alleen maar zeggen, ik heb echt super genoten. Tot nu toe En het wel. is nog niet over, en we hebben hè? nog een avondje, dus dat gaat helemaal goed komen. Dat ik wel zeggen, het is nog niet over. Nee, dus we gaan even wat administratie doen en het tegeltje wegleggen. En dan gaan we de route plannen voor morgen.
het tegeltje staat. En we waren zo in buurt met de eigenaar dat ben ik vergeten te filmen waar die staat. Ik heb er wel een foto van gemaakt, die zet op de site al neer. Ja. Maar neem het mij aan, hij staat op een mooie plek. En als je hier bent, spot hem, scan hem, maak er een fotootje van, stuur het naar ons, dat vinden we leuk. Maar het is echt... Wij gaan gauw weer onder ons luifeltje, want jongens, het is echt... Ik stond daar, nou, ik dacht bij mezelf, waar komt dat zweet vandaan? Je moet er wat aanvullen. Ja, je moet gewoon goed blijven drinken. Ja. Dat komt helemaal goed. Je kunt er gelukkig ijsjes ook krijgen. Ja. Maar die hebben we nog in de vriezer liggen, dus dat gaat nog goed komen. Dus wij gaan lekker terug onder de luifel even in de schaduw zitten. Ja, dat is een beetje saai zo in de video, maar we gaan morgen vroeg weer weg. Het is niet anders. En dan ga je toch een andere omgeving zien. Ja. Dus dat gaat helemaal goed komen. Goedemorgen weer. Nou, wij staan te servicen. Het is 3 dagen camping en wij gaan weer verder. Voor ons is het echt een recordje dat we 3 dagen op één camping hebben gestaan. Ja toch? Gewoon echt een record. Waarschijnlijk wel. Dus wij zijn van plan om weer lekker verder te rijden. Waarheen, dat weten we nog niet. Dat gaan we zo meteen zien en jullie natuurlijk ook. Dus Ja. wij gaan lekker de airco in en we gaan rijden. Even een tussenstopje. We hebben nu een uurtje gereden. Vinden wij genoeg. Het is goed warm. Ik moet zeggen, ik ben wel blij met de airco in de auto als je rijdt. Maar dit is wel even een lekker punt om van klaar. We zetten de camper even weg. Doe een hapje. Drinken pakken. En dan gaan we rustig aan weer verder. Het eten was weer lekker. We hebben de lunch weer op en we hebben weer lekker even gedronken. Dus de inwendige mens is weer verzorgd. Maar we gaan, want we gaan een huis bezichtigen. Maar dat zien jullie op het kanaal van Emigreren. Dus tot straks weer. Hoppakee. Afgewassen allemaal. Ook weer klaar. Ja. Want ja, we hebben al gegeten. En afgewassen dus, want we zijn op een nieuwe campingplek aangekomen. In Frankrijk. Ik heb geoefend. Roudou du Bouble. Hè? Bouble. Bouble. Ja. Roudou du Bouble. Dit vind ik wel heel moeilijk. Roule de Bouble. Ja, voor jou is het ook moeilijk. Het is een Bouble. Bouble. Bouble is het. Ja, Ja, die. ja. Ik zet het hier onder wel neer. Ja, ja. Maar in ieder geval, dit is weer een campingcarpark. Plek voor 26 campers. Op dit moment staan er 16 vrij nog, geloof ik. Hè? 10 plekken bezet. Maar hier mogen dus ook caravans staan. Hier is afwas, sanitair. Er staan zelfs huisjes. Ja, Sorry. je kunt er zelfs overnachten in een huisje. Van die... Hoe dat precies weet ik eigenlijk. Geen idee, er staan verschillende blokken uit op het terrein. En dan kun je natuurlijk de afval lozen en afval deponeren in de containers. Ja, dat is natuurlijk allemaal. En sanitair en dat soort dingen. Alles hier. Het is een mooie plek, vind ik zelf. Ik ook. Onder de bomen gelukkig, want we staan een beetje in de schaduw. En dat is hard nodig, want het was vandaag 38. Dus dat merken we wel. Want het is ook 8:15 ondertussen s'avonds. En nou is het pas een beetje te doen. Nou, leven we maar s'avonds en s'morgens. Ja toch? Kom, we gaan even opruimen en dan zie ik je zo weer. Douche en douche. Ja, dit is een douche en dit is een omkleedruimte. Oké, dit is gewoon een doucheruimte. Het is oud, maar het werkt er allemaal, hè? Netjes toch? Het is wel goed bijgehouden, hè? Ja, joh. En dan hebben we hier de wc. Ook een kei mooi. Ja? Ja, ik vind het wel. Hartstikke netjes en groot ook. Oké. Dat is prachtig toch? Heel netjes.
Nou is het ook wel logisch dat het heel netjes is, want het wordt hier heel erg goed bijgehouden. Want er komt hier elke dag één van de 4 mensen die het bijhouden. En die komen een praatje maken in hun beste Frans. En dus wij antwoorden ook in het beste Frans terug. Het ging best goed eigenlijk, Ines. Het ging best goed. Ja, we mogen trots zijn. Ja, inderdaad. En ze geven een kaartje af wie ze zijn, wat ze doen. Dus je kunt alles vragen. En ook wat er hier in de buurt allemaal te doen is en waar je naartoe zou kunnen gaan. Ja. Ze vinden het echt leuk dat je hier bent. Eén ding nog vergeten. Ze hebben hier ook waar je je fietsen kan opladen. Dat hebben we nog niet laten zien. Oh, dat wist ik helemaal niet. Nee, dat zullen we zo ook laten zien. Oké. Dat zag Nancy dus. Maar de hok is op slot. Dus Ja. ik denk niet dat het is voor de fietsen opladen, denk ik hoor. Ik weet niet wat Aquello Velo betekent. Een velo is fiets, maar de rest weet ik ook niet. Nee, dus dat Maar- zoeken we op. Kijk eens zo achter jou, daar staat onze camper. En we hebben heel creatief gedaan. We hebben ons picknickkleed omgedraaid, er zit een glanzende kant achter. En die gebruiken we als buitenisolatie. Werkt perfect. Goedemorgen deze morgen. Jeetje, het is warm, maar dat zullen we nog wel veel vaker zeggen in deze video. Het is wel bijna middag, schat. Ja, we doen het echt rustig aan hè. Ja, dat We wel. hebben ook even afgesproken, wij gaan het heel erg rustig aan doen. En gewoon als er mooie plekjes blijven langer staan, willen we verder, gaan we verder. En dat zijn we dus ook echt aan het doen. Ja. En we stonden vanochtend echt pal in de zon en je werd gewoon echt je bed uitgebrand. Dus we hebben heel even verplaatst nu naar de schaduw, maar er begint nu ook weer de zon te komen natuurlijk. En we hebben besloten, we gaan niet hier blijven, we gaan een stukje verder rijden. Hè? We gaan toch weer verder rijden, ja. Ja, en Maar dat... het is wel mooi hier zo. En het is heerlijk rustig, hè. Ja, we zijn de enige Oh. op dit moment. Ja. Vanochtend waren ze allemaal weg, dus... ik weet niet wat je gedaan hebt, maar ze waren ze allemaal weg. Ja, maar volgens mij waren wij ook laatst. Toen waren we naar binnen toe. Ja, we lagen om 1:15 in bed of zo. Ja. Het was zo lekker nog s'avonds. Ja, lekker nog. Ik vond het wel lekker s'avonds. S'avonds vond ik lekker. Nou, we gaan nu rijden en we gaan nu naar richting de Corrèze rijden. Dat is een omgeving die we ook op ons lijstje hebben staan om te zoeken van onze huisje misschien. Maar we gaan geen huis zoeken. Nee, we gaan eerst de omgeving verkijken Ja. en we hebben een plekje, denk ik, een mooie camping gevonden weer. Ja. Ondertussen zitten we lekker aan onze lunch. Tenminste, het is bijna op. Ik heb nog alleen iets tussen mijn tanden zitten, dus Ja? het is al weg. Ah, nou, Lekker. Nou, dan mag jij even vertellen, want ik ga nou een hap nemen waar we zijn. Ik heb geen idee waar we zijn. Ik heb echt werkelijk geen flauw idee. Op de A89 op een parkeerplaats. Geen idee. We zijn net over het deel Vulcania gereden. Wat lekker hoog is en heel mooi moet ik zeggen. En volgens mij zitten we daar nog, hoor. Of zit het nog steeds? Ja, het zou kunnen zijn we in dat gebied zitten. Ja. Puy de Dôme. Het is wel heel apart, want wij reden hier naartoe en toen dachten we, oh, het is lekker koel, 27 graden. En je komt van 38, maar... En nu begint de temperatuur Ja, hier wordt het ook warmer nou. langzaam te stijgen. Nog 35 minuten en dan zijn we op de bestemming. Maar eerst, hoor je, zie je dat zinnetje? Maar eerst gaan we even de Tolweg. Ja, dat is eitje hè. Het is vanzelf. En we mogen weer door. Dit is toch wel fijn, hè, Dennis? Ja, heerlijk vakantje hè. Echt fantastisch. Nou, we gaan weer verder. Tot zo. Zo. En daar zijn we weer. Deze keer
schaduw opgezocht. We gaan toch weer even naar een camping toe, want ja, die zijn de meeste van echt in de bossen. En als je wat langer wil blijven staan, we hebben eentje weer gekozen die ook een brasrietje bij heeft. En dan kun je een hapje doen. En ik weet je hoort op de achtergrond, maar er is ook een meer. En pad achter ons kun je zo de bos in. Dit is camping Montaart. De vraag, hè? Camping Montaart in de Charente. Nederlandse eigenaar trouwens, 2 jaar geleden hier begonnen. Hele ruime plekken, want dit is 1 plek. Dit is echt een hele knoeper van een plek. Stroom erbij, ik weet niet wat ik moet afrekenen. We weten ook niet hoe lang we blijven, dus we hebben gezegd van joh, we weten het niet. En toen zei hij van joh, zet er maar nergens neer, kies mijn plekje uit en we horen het vanzelf wel. Dus wij gaan nu even rustig aan doen. In de schaduw is het al een stuk lekkerder. En ja, zoals ik al zei, we gaan het rustig aan doen. Maar ik laat je wel zien hoe de camping is en de omgeving natuurlijk. Het is 7:05, jongens. Het is 7:05. We hebben echt lekker rustig aan gedaan, maar de plek is goed in de schaduw. We hebben zelf net gegeten, dus... Ja, en toen zei ik van joh, we gaan toch eens even... Kijk, die zon hier achter. Ja, mooi. Ik zeg, joh, we gaan toch eens even kijken waar wij staan. Ja, even een stukje lopen. Even eruit. Ja. Even lekker wandelen. Ja, in de bomen scheelt altijd een hoop, vind ik toch wel. Het is nog steeds heel druk hier bij het water. Ja, je hoort het hè. Dus Groot feest. een lekker plekje hebben we. Heerlijk. Dus we gaan even kijken hoe de rest van het terrein is. Er zijn hier heel veel plekken met staalcaravans, campingplaatsen, achter die woningen. Het is allemaal van alles te doen eigenlijk. Ja. Maar toch rustig. Ik zit even uit te puffen hoor. Jongen. We gaan even kijken hier. Nou, er ligt dus echt een prachtig strand bij waar je lekker kunt zwemmen. En een restaurant er beneden ook en alles. Maar, let op, niet voor honden. Nee, de honden maar echt mogen er Zelfs niet niet aan de riem. Absoluut niet beneden hier komen bij het water. Dat willen ze echt niet hebben. Er loopt wel een pad omheen waar we nu dus lopen. Daar mag het toch maar wel. Ik heb maar geen idee. waarschijnlijk niet in het water. Nee, ik denk het ook niet. Tenminste niet waar wij nu zijn, hè? Nee, dus ik ga even kijken of we hebben kunnen komen. Misschien mag het daar wel, ik weet niet. Maar ik denk dat het helemaal nergens mag, want het is een beschermd gebied hier. Ja, we wandelen nou toch, hè? Ja, joh. Nou ja, hier mag het dus wel. Tenminste, voor een deel. Links niet, rechts wel. Dus, Niet in het water. maar niet in het water. Maar wat gaan we doen, Nens? Gaan we links of gaan we rechts of gaan we terug? Nee, we gaan een rondje lopen. Ik krijg nu een keer dik. Ze krijgt de hik, maar we gaan wel een We gaan rondje even rondom. een rondje lopen. Ja, gaan we doen. Ja, kijken waar we uit gaan komen. Oké. Er ligt echt een auto op zijn kop. En met al de spullen er nog in. En alles nog erin, ja. Dus ja, ik denk altijd bij mezelf, ja, Zijn hele hebben en houden liggen er gewoon in. ja. Het kan, hier ook. Niemand die nog, ze hebben een lintje omheen gespannen en is goed schijnbaar. Dus Ja, hij moet er nog uitgetrokken ja, worden. laat maar liggen voorlopig. Ja, we staan nog steeds op de camperplek hier zo. En ik denk, weet je, ik zal jullie eens eventjes laten zien hoe mooi het hier is. En ik wilde jullie nog de douches laten zien. Ze hebben hier, wat hebben ze nu hier nog meer? WC's. En volgens mij hebben ze hier ook een loosbek. Dat laat ik jullie even zien. En ik laat jullie ook nog iets zien wat Dennis aan het doen is. Kijk. Hier zitten we dan. In de schaduw. Daisy lekker op de koelmat. Maar ja, die is al helemaal warm. Dus we hebben er een natte handdoek onderop gelegd. Zodat ze toch een beetje verkoeling heeft. En Dennis is aan het filmen. Tenminste aan het filmen. Aan het editen. Monteren, ja. Aan het monteren. We vermaken ons prima hier, toch? Hier is goed te doen onder schaduw. We hoeven eigenlijk geen toch te zeggen. Maar het is gewoon zo dat we hier ons goed vermaken. Ja, lekker. Het is vanavond. Lekker pizza.
Nou, zoals Dennis al heeft verteld, die heeft het eigenlijk al verraden. Vandaag gaan we lekker pizza eten. Ik had geen zin om te koken. Was ik een beetje aan het twijfelen. Ik zeg, weet je, we gaan lekker een pizzatje eten. Ik laat jullie eventjes van alles zien hier zo op de camping. Hartstikke leuk. Dus jullie lopen met mij mee. We zijn aangekomen bij het sanitair gebouw. Nou loop ik als eerste eventjes de plek in waar je kunt afwassen. Dan kun je zien dat het best wel ruim is. Ik hoop dat hij het goed gaat doen. Ja. Hier is het best wel cool. Ik hoop dat jullie goed mij kunnen zien. En dan laat ik jullie nou even draai ik even. En dan kunnen jullie zien wat een mooi plekje er is. De strijkmachine of de strijkplank die staat er al. Je kunt dus ook gebruik maken van de droogrek. Hier kun je je kleine was doen. En dan heb je hier de afwasplek. Iets verder, dus om het hoekje, hebben wij hier de wc's en de douches. Dit zijn volgens mij de douches. Even kijken voor de zekerheid. Nee, dit zijn de wc's. Kijk. Ja, hoe bij de wc's. Wel weer leuk gedaan dat ze een mooi, ja, hoe noemen ze dat? Stickerpatroontje erop hebben geplakt. En we hebben de douches. Volgens mij is deze al gebruikt. Dat is inderdaad zo. Kijk, een mooi douche. Meer is zat. En een stuk om je eigen aan en uit te kleden. Hier kun je dus ook je glas lozen. En de rest van de dingen. Misschien is dit ook wel een plek, zeg maar, voor het strand. Maar dat weet ik natuurlijk niet zeker. Maar ja, lijkt me sterk als je zegt, hier mag je afval niet lozen. Ik weet niet of ik wel op het strand kan. Dus ik ga heel eventjes kijken of dat ook nog lukt. En ondertussen dat ik naar het strandje loop, zie ik Floortje en René op hun terras zitten. Hoe leuk is dat, jongens? Kijk dan, daar zitten ze. Misschien willen ze wel even zwaaien. Hoi! Het is toch super leuk? Ja, het is echt gezellig hier. En hier ben ik op het strand aangekomen. Ja, het is al lekker druk. Je kunt hier lekker zwemmen en zo. Ook wat gezellig is. Hier is een eetentje. Het heet La Marie Max volgens mij. La Marie Max. Ik zal het eigenlijk nog een keer voor de zekerheid nachecken. Maar hoe mooi is dit? Dit is toch wel helemaal geweldig, hè? Als je dus op je campingplekje zit. Je loopt gewoon met je handdoekje. Loop je gewoon hier naartoe. En je kunt gewoon heerlijk gaan zwemmen. Ja. Er mogen geen honden toe. Dus wij blijven lekker op de campingplek. En wij gaan niet zorgen dat ons Daisy alleen in de camping zit. Want het is snikheet. Maar stel dat je geen hond hebt en je wilt toch lekker gaan zwemmen. Nou, dan moet je dat zeker gaan doen hier zo. Want het is echt geweldig. En zoals je ziet, we hebben de camper weer een beetje ingeklapt alles. Het zonnedoekje weg en de luifel erin. Ja. Wij gaan even naar de bistro toe. Want zoals beloofd. Gaan we pizza eten? Oh, pizzaatje eten. Net had je al de camperplek laten zien. Tenminste de hele camping eigenlijk. Ja. Oh, ik heb hier de loosplek gevonden, denk ik. Ach ja, hier is het. Ja. Zo maar even kijken. Kijk, voor mij is dit de loosplek. Dus dat gaat wel lukken. Ja. Dus dat gaan we morgen vroeg doen. Ik had toch gezegd dat die moest er zijn. We lopen er zo langs. Ja. Dus we gaan even lekker in de bistro. Gaan we even lekker een hapje doen. En dan doen we weer rustig aan, want het is nog steeds bloedje heet. Het is een thema in deze video volgens mij. Ja. Komt goed. Zo. En de pizza is al klaar. Heerlijk zo. Het ziet er weer heel erg goed uit, Nens. Nou, zullen we ruilen of zullen we alle de helft doen? Nee, ik wil mijn pizza helemaal. Die is gewoon voor mij. Oké. Nou, eet smakelijk dan. Ja, hetzelfde. Nou, ik ga nog lekker buiten zitten denken. We gaan er even buiten zitten. Ik ga eventjes de camper er een beetje opruimen. Goed.
Want die zit nu helemaal vol met hooi. En dan komen we morgen vroeg weer bij jullie terug, want dan gaan we nog een tegeltje wegleggen. Ik weet niet wat dat was, hoorde je dat ook? Er was iemand helemaal gek geworden, denk ik. Ja, dat was niet netjes deze keer. Maar goed, morgen vroeg kom even bij jullie terug en dan gaan we het tegeltje even wegleggen. Goedemorgen. Ik sta even achter mijn camper. In de schaduw. Want het is 32 graden. En het is pas 10 uur. Dus wat dat betreft, het is warm. Het is sowieso warm omdat je dus natuurlijk net, tenminste ik net alles van buiten naar binnen heb gezet. De tuincel en dat soort dingetjes. En Nancy heeft het ook heel erg warm, want die heeft binnenkant alles opgeruimd. Want we zijn eigenlijk weer bijna klaar om te gaan rijden. Dit was alweer een dag 3. We zijn hier 2 nachten gebleven op deze camping. En we zullen zo meteen even nog het tegeltje wegleggen en dan even een conclusie doen van deze campingplek. Van deze camping eigenlijk, want hij is echt wel de moeite waard. Ja, we staan nu bij de receptie. Ja, bij de receptie. Ja, bij de incheck. En we gaan er even een tegeltje wegleggen. Tenminste, dit keer ga ik hem afgeven. Dat vond ik wel eigenlijk wel heel erg leuk. Ja. Dus ik hoop dat en moet je even afrekenen? Ja, dat doen we. Ja, ik heb mijn portemonnee. En dus ik hoop dat Floortje of René er is. Dan kunnen we ze persoonlijk het afhalen. Ja, dat is leuk. Dat is wel leuk. Nou, ik ben benieuwd. We zijn weer terug. Het tegeltje staat. Het tegeltje hebben we neergelegd. En ze waren zo blij ermee. Ja, en maar wij ook. Ik ben er dan ook heel blij mee. Want ja, dan komt het goed, hè. Dan komt het tegeltje goed van pas. Ik heb hem gelijk weer gepint op de kaart. Dus wil je weten waar? dennisenancy.nl met liefde achtergelaten. Ja. Daar staan alle tegeltjes op die wij wegleggen. En ook de reden waarom we dat doen. Want heel veel mensen vragen waarom doe je het. Nou, lees maar terug, een heel verhaal. Ja. Goh. Maar dit was het. We gaan naar de camper. En we hebben weer een hele leuke video, denk ik. 3 plekken. Ik film hem fantastisch. 3 mooie plekken in Frankrijk. 2 campings deze keer, 1 camperplek. Ja. Loeloeloeloe. Die ene van straks, weet je nog. Dus dat komt wel goed. En voor de rest, joh, het is lekker. Het is ontspannen. Het is genieten. Zo is het. Het is vrijheid. Ja, dat kunnen we nog zeggen. Het is gewoon geweldig. Ja, het is gewoon geweldig. Nou, we gaan weer verder op de zoektocht naar een huis en naar mooie camperplekken. Ja. En dan blijven we allemaal lekker vastleggen op deze video's. Dus blijf hem volgen. Je ziet echt alles langskomen. We zijn voorlopig nog niet klaar. Er komen nog heel veel mooie plekken aan. Zeker te weten. Dus abonneer je om niks te missen. Ja. En voor nu, ja, houd het hier dus op. En dan zien we jullie graag weer terug bij de volgende video. Bij de volgende video. Doei doei! Doei!